Goeie, ik ben Anne Bijkema. De Gerrit en mijn vrouw Anja hebben hier in Drachten een fotozaak. Fotoshop Bijkema heet dat. Fotoshop Bijkema is eigenlijk ontstaan uit liefde voor het fotovak. Klinkt heel romantisch, maar ja, als jongetje zijnde had je er altijd al een bepaalde passie in aan. Het principe van ons bedrijf weer van vroeger 1 uur fotoservice. Wij konden het in onze franchiseorganisatie zelfs binnen 20 minuten. Maar toch het digitale tijdperk wat ze intreden die had, hebben we eigenlijk helemaal geen 1 uur service meer. Met onze analoge fotorolletjes, met het ontwikkelen en het uitdrukken. Het is al digitaal geworden. En daarom hebben we nu direct klaar. Voor dadelijk kunnen de meeste spullen van mij krijgen. Wij maken graag onze klanten betjenen in harentaal. Hey, dank hè. En vooral de echte diepvriezen onder u, ken dat ik nog zeer wat jij. Omdat we dat toch heel graag uitspreken, maar daar is best voor. Hebben we zelf een intakestation met jouw geheugendrager komen kennen. Daar hebben we goed best op dingen om dat in het Fries deel te zetten. Dat hele menu, dat leidt je gewoon uiteindelijk naar de foto staan. En dat is in G-Fries dat opstelt. Ik op verzoek van de leverancier, als wij dat je in Friesland wel leuk vinden kon. En vanzelfs vinden wij dat leuk. Maak de mensen gewoon nieuwsgierig. Als de mensen mooi even bezig, want ze willen alles lezen. En er zijn natuurlijk ook echt van die diepvriezen erbij, van die Frieslandicus, is ik dan wel eens. Ja, die kennen we wel eens een foutje ertussen uit helden. Maar om de meesten te plegen, laten we die er mooi in zitten.